Hoi en leuk dat je kijkt naar deze video. Ik ga vandaag een bonjourtaart pakken. Als je er zin in hebt, doe een duimpje omhoog. Abonneer op ons kanaal. En als je toch bezig bent, klik op belletje. Vind een belletje fijn. Hier heb ik de bonjourtaart. En ik ga even voorlezen wat ik daar zelf aan toe heb gevoegd. 200 gram bonjour. In zo'n pakje zit 100 gram. Dus dat ging makkelijk. Ik heb ook nog 250 ml slagroom nodig. Ik heb hier een pak van 500 gram. Nee, milliliter bedoel ik. 60 gram boter. Ik heb hier boter. Oh kijk, dat is handig. Staat hier 50, 50, 50, 50. Nou, dat is handig. 250 gram boter. Ja. En 100 milliliter water. Trouwens, je denkt, dat hoor je op de achtergrond. Het is Pasen. En bij Pasen hebben wij allemaal dingen op tafel. Ja, te zoenen. Ja. Dus hij koopt zoenen. Het zijn nu oranje zoenen. Oranje. We hebben hier koekjes, donuts, chocolade eitjes, oranje zoenen, popcorn en broodjes van vanmorgen. Ja. Ik neem een zoen mee. Maar dat doen we eigenlijk alleen met Pasen en straks gaan we gewoon weer over op koolhydraten. En we hebben hele leuke servetjes. Kijk. De andere waren op. Ik ga hem openmaken. Ik heb hier een velletje. Laat weten in de reacties of jullie dit ook gebruiken. Ik gebruik het nooit, want ik heb altijd een andere vorm. Ik heb hier de taartmix. En ik heb hier de bodemmix. De bodemmix is altijd lekkerder dan de taartmix. Dan gaan we beginnen met de bodem. Wat hebben we daarvoor nodig? Leg het bijgesloten velletje bakpapier onder in de springvorm. Plaats de rand hierop en sluit de springvorm aan. Smelt 60 gram boter in een pannetje. 68 gram staat hier, dus ik wil nog 2 gram bij, want eigenlijk is het 60, alleen ik doe er altijd 10 gram meer, dat het lekker wat vetter is. En dan doe ik hier de 70 gram boter bij. Zo, vuur is uit. Dan doe ik deze erin. En jongens, echt, het vuur is echt uit. Dit heeft lekker roeren. Daar gaat de bodemmix in. En dan ga ik dit even aandrukken. Hij is helemaal klaar, helemaal egaal. Dan leg ik dit even opzij. Dan. Oké, we gaan de taartmix doen. Leggen we dit even opzij. Dan moet hierin. Knop in de kom de bonjour 200 gram op kamertemperatuur met een mixer. Oké, ik ga dat niet met een mixer doen. Voeg 100 ml water. Aan de taartmix. Nou, dit is 100 ml. Dat doe ik er gewoon aan. Dat doe ik er gewoon bij zo. Oh jee. Kijk, gaat het niet gewoon een heel stuk makkelijker zo? Ja, kijk. Dit gaat gewoon een heel stuk makkelijker. En de taartmix. Er ook nog in. Taartmix. Knip ik die open. Die doe ik er bij. En ik doe nog meer wijn. Opgeklopte slagroom. Ook moet de slagroom ook nog kloppen. Zo, het is inmiddels al wat later. De camera was uitgevallen. En ik ben nu wat verder. Uiteindelijk stond er ongeklopte slagroom, dus niet geklopte slagroom. Ik heb hier de bonjourtaart. Ik heb er in plaats van 250 ml slagroom, heb ik er 500 ml slagroom in gedaan. Oepsie.
Want er stond eerst geklopt. Ik kan niet heel goed lezen. Dus ik dacht eerst dat het geklopte slagroom was. Maar toen stond er uiteindelijk ongeklopte slagroom. Dus toen was ik zo aan het kloppen. En toen dacht ik, is het niet ongeklopte? En toen was het toch ongeklopte. Dus ik heb er ook weer mijn shoe in gedaan. Alleen de taartmix was niet meer. Dat is wel een beetje jammer. Maar degene die er hier heel veel zin in had en hierom had gevraagd, is de enige echte. Ik had er niet om gevraagd. Jawel, je had er niet om gevraagd. Niet. Je zei geen kwarktaart meer, doe maar een mousse taart. Ja, maar ik heb niet gezegd dat je een taart moest maken. Jij wel een mousse taart. Ooit eens. Vandaag is ooit dan. Ja. Ik ben benieuwd.